Patiënten kunnen in de toekomst in Ljouwert, Heerenveen, Drachten of Snitsterlanden voor een eerste diagnose. Daarbij broekt elk ziekenhuis dezelfde werkwijze. Verder onderzoek en een eventuele operatie worden dan in Ljouwert dienen in een nog op te richten Friesk borstkankercentrum. Wat is nou onze taak op de wereld als we dat borstkankercentrum hebben? Nou, het allereerste is natuurlijk gewoon heel goed zorgen voor die 600 tot 700 nieuwe patiënten ieder jaar die er in Friesland alleen al bij komen die we behandelen. Maar als we zo'n groot centrum hebben, dan kunnen we ook een verschil maken in die behandeling naar de toekomst toe. Dus we kunnen ook bijdrage leveren aan wetenschappelijk onderzoek, het ontwikkelen van nieuwe methoden. En dat moeten we eigenlijk ook doen. Joetendijk kan het na een eerste onderzoek wel zo'n dagen worden voordat een patiënt weet dat ze wel of geen borstkanker had. Een situatie dat de ziekenhuizen van af willen. Of je een week wacht of dat je binnen een dag duidelijkheid hebt, is een heel groot verschil. Dat zijn toch gewoon 7 slapeloze nachten of het is er 1. Dat is toch anders. De plannen binnen presenteren onder de directies van de ziekenhuizen en zwaarverzekerder de Friesland. Als die laatste akkoord gaat, dan kan het centrum in 2018 iepen.